belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Gisteren was de derde zaak van de zogenaamde Themis-zaak. Hierin staan verschillende leden van de No Limit Soldiers terecht. Het gaat onder meer om witwassen en drugssmokkel. Tijdens het onderzoek naar deze zaak werd bekend dat in 2016 de criminele organisatie van plan was $1 miljoen te investeren in een politieke partij. Op die manier wilden ze de macht krijgen over het justitiedossier. In afgetapte telefoonberichten blijkt dat er onder meer werd gesproken over het investeren in partijen als MFK, PAR, Nacionaal en País. Uiteindelijk is niet duidelijk of er met de partijen zelf is gesproken. Ook is niet duidelijk of het geld daadwerkelijk is geïnvesteerd. Het Openbaar Ministerie heeft gisteren verschillende gevangenisstraffen geëist tegen leden van de No Limit Soldiers. Het heeft te maken met de zogenaamde Themis-zaak. Er zijn straffen geëist van 3, 8, 14 en 22 jaar. Er zitten nog steeds een paar kopstukken van de No Limit Soldiers elders vast, dus die staan niet terecht op Curaçao. Onder meer de vermeende leider Tyson Kwan zit vast in Dubai. Het Openbaar Ministerie stelde dat de No Limit Soldiers denken dat ze alles kunnen doen op Curaçao omdat ze geld hebben. Eerder deze week werd bekend dat medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling en van Gezondheid bijna 5000 kilo aan levensmiddelen hebben vernietigd die over de datum waren. Het ging om producten van het bedrijf Livoni Agencies. Later deze week zijn er meer producten gevonden die over de datum waren. In totaal is er meer dan 10.000 kilo aan levensmiddelen naar de vuilnisstortplaats gebracht en vernietigd. In de periode tussen 2 en 8 mei zijn er 14 inbraken in huizen op Curaçao geregistreerd. Het is een hoog aantal dat de politie gisteren bekend maakte. Het gaat onder meer om huizen in de wijken Zorgvliet bij Westpunt, Terra Preto, Cerulora, Scherpenheuvel, Rondeklip, Fleur de Marie, Dokterstuin en Barber. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De rechter heeft bepaald dat de minister opnieuw moet beslissen over budgetbeschikkingen van het CMC. Het Curaçao Medical Center krijgt elk jaar van de minister te horen hoeveel ze krijgen en de minister baseert dat op de ingediende budgetten van het ziekenhuis. De minister wordt daarover geadviseerd door de SVB. De rechter heeft nu bepaald dat de minister opnieuw moet kijken en bepalen moet of er daadwerkelijk niet meer geld naar het CMC kan gaan. Renos Kalmes, leider van de partij Trabalpa Curaçao, noemt het COHO, het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, een belediging van onze intelligentie. Hij is fel tegen het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, omdat het volgens hem de achterliggende gedachte van Nederland is om de landen verder aan Nederland te binden en niet om ze daadwerkelijk te helpen. Sita Jezus Leitu, parlementariër voor de partij PAR, stelde gisteren tijdens de behandeling van het COHO in het parlement dat het COHO wellicht te lang duurt en dat er moet worden gewerkt om te zorgen dat het minder uitgebreid is. Tegelijkertijd benadrukte ze het belang van hervormingen voor Curaçao. Dus wat haar betreft moet er verder onderhandeld worden over bepaalde punten van het COHO, maar het feit dat Curaçao belangrijke stappen moet nemen staat volgens haar als een paal boven water. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.